belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Benzine is sinds begin deze maand ietsje duurder, maar vooral de stijging van diesel met meer dan een dubbeltje laat zich heel erg voelen. Dat zegt Giovanni de Caster. Hij is leider van de vakbond STO. Hij doet een oproep aan andere vakbonden om zich te beginnen te mobiliseren en algemene vergaderingen uit te roepen. Volgens hem moeten vakbonden een vuist maken om te voorkomen dat het leven op Curaçao steeds duurder wordt en de transportsector het steeds moeilijker krijgt. De Extra meldt vandaag dat de tarieven van de airport tax vanaf begin volgend jaar zullen stijgen. Dat betekent onder meer dat een reis naar Bonaire $3 duurder wordt, een reis naar Aruba $5 en voor een internationale reis moet nu $63 airport tax worden betaald. En dat is 14 meer dan momenteel moet worden betaald. Vanuit de toeristensector is er kritiek op de verhoging omdat het toerisme weer aan het opkomen is en dit alleen maar nadelig werkt. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor de setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrãozita. Se você trazita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente horta clapa servibo na é momento como ta comini abo. De rechter heeft advocaat John Lot gisteren veroordeeld tot 180 uur voorwaardelijke taakstraf. Er waren 6 maanden voorwaardelijke gevangenisstraf tegen hem geëist. Lot is veroordeeld omdat hij als directeur namens Rector Corporation van Campo Alegre de vrijheid van 5 vrouwen heeft belemmerd en vernieling heeft aangericht. Het consortium Cork BV, waarin internationale en lokale investeerders samenwerkten, is niet langer geïnteresseerd in het overnemen van de raffinaderij. Dat meldt de Extra vandaag. Tijdens een gesprek tussen Cork en RDK is dat gisteren nogmaals bevestigd. De Curaçaose overheid gaat nu op zoek naar een mogelijke nieuwe kandidaat. En dat zou het Indiase Essar Oil and Gas Exploration and Production kunnen zijn. Minister-president Kilma Pik-Pisas heeft minister Charles Cooper gevraagd om te beginnen met mogelijke onderhandelingen om te kijken of er een nieuwe kandidaat voor de raffinaderij kan worden gevonden. Het ministerie van Defensie heeft gereageerd op de berichten dat er in een week tijd 14 Nederlandse militairen zijn opgepakt wegens het gebruik of het in bezit hebben van cocaïne op Curaçao. Volgens het ministerie van Defensie geldt er een zero-tolerance beleid en naar aanleiding van de berichtgeving en de verschillende arrestaties zal er binnenkort strenger gecontroleerd worden, aldus het ministerie. Het multidisciplinaire team heeft afgelopen weekend weer gecontroleerd of de uitgaansgelegenheden op Curaçao zich houden aan de coronamaatregelen.
En dat verliep heel erg goed, al dus de hoofd van het multidisciplinaire team, Ronnie Cornelis. Het lijkt erop dat meer en meer mensen nu eenmaal overtuigd zijn van de noodzaak van de maatregelen en zich daar gewoon aan houden. Het enige incident bestond uit een lokale zanger die wilde optreden, maar geen QR-code kon overhandigen en dus niet kon optreden. De spanning in de World Series honkbal is weer helemaal terug. De Atlanta Braves staan vanavond tegenover de Houston Astros. De stand is 3-2 en het is best of 7. Dus als de Braves winnen, dan zijn de Atlanta Braves de nieuwe winnaar van de World Series van dit jaar. En dat zou betekenen dat Ozzie Albies uit Curaçao een mega prestatie levert. Veel Curaçaoenaars leven mee en kijken vanavond televisie. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.